Dat kwam onder oren terug hege salariskosten en dure gebouwen. Zo'n die tijd had het Friesland College bot bezuinigen. We hebben twee dingen gedaan als het om bezuinigingen gaat. We hebben met name aan de materiële kant gekeken van waar kan het wat goedkoper. Dus zowel in de huisvesting, energieverbruik. Dat was ook een weg van alle kleine beetjes helpen, zeg maar. En daarnaast hebben wij vergeleken met een jaar of 5 geleden toch wat minder deelnemers. Dus we hebben langzaam maar zeker ook ons personeelsbestand weer meer in evenwicht gebracht met het aantal mensen wat bij ons les volgt. Daardoor is het ROC nowhere soon. Toch bleven ze bij het Friesland College de boel goed in de gaten houden. Want naar alle gedachten komt er in de toekomst van het Rijk minder geld beschikbaar voor het onderwijzen van leeg opgeleide mensen. Want daar wacht ons nog waarschijnlijk wel wat bezuiniging. We hopen dat gemeentes, we willen graag met gemeentes in gesprek om te kijken hoe we dat kunnen doen. En wij zijn eigenlijk ook voortdurend met bedrijven in gesprek om te kijken hoe loopt het bij jullie, waar hebben jullie behoefte aan en kunnen wij daar een bijdrage aan leveren.